Welkom terug bij Thuis in Limburg, hier vanaf vakantiepark De Weerterbergen in Weert. En ik begin met nogmaals herhalen, dit programma is gisteren opgenomen, dus we weten de uitslag niet van Nederland-Duitsland. En wij gaan nou eerst kijken naar een interview wat zondag is opgenomen. Toen was ik te gast bij onze collega's van TV Limburg, België. Bij me zitten Maurice Graaf en Eddy Pepels. Even Maurice Graaf, kan je je even voorstellen voor de Belgische kijkers? Oud-profvoetballer, VVV, Rode JC en NEC. Tegenwoordig dus sportprogramma voor TV Limburg en met ingang van 1 juli spitsentrainer bij VVV. Ja, jij bent een beetje zo mijn tegenhanger, geloof ik zo. Ik geloof het ook, ja. Ken je Eddy Pepels? Nu wel, hè. Verzorger van PSV Eindhoven. Ja. Eddy, hoe ben je daar? Ja, je bent verzorger. Hoe ben je daar eigenlijk terechtgekomen? Ja, 5 jaar terug werd ik gebeld door dokter Van de Hogeband als ik interesse had voor daar komen te werken. En ja, daar was de keuze erop gemaakt. Ja, en nu zit je op de bank bij alle grote wedstrijden. Ja. En ja, je kent ook een aantal EK-gangers ook bij PSV, hè? Wie zijn dat? Ja, Strootman, Jetro Willems en Fredje Bouwman. Ja, Jetro Willems en de Poolse doelman ook natuurlijk, hè? Ja, Titon, ja. Ja, dat zijn er heel wat, hè? Jetro Willems, die gaat over de tong nu, hè, Nederland, hè? Ja, die gaat al 4 weken over de tong. Wel, niet. Ja, nu heeft die jongen gisteren het aardig gedaan, vind ik. Ja. Dus, ja. Even over gisteren, heb je het een beetje verteerd? Of hoe zit dat met jou? Moeilijk. De verwachtingen waren natuurlijk ontzettend hoog. Een moeilijke pool. En dan moet je van Denemarken winnen, de eerste wedstrijd. Wil je rol van betekenis spelen. Ja. Ik moet eerlijk zeggen, ik kijk altijd alleen thuis. Want ik wil dat niemand aandoen om mijn gezelschap met zo'n wedstrijd. Ik heb met alles gegooid. Ja? Echt? Ja, kussens, alles. Maar jullie hadden dat helemaal niet zien aankomen? Of, Ze spelen goed. Ze krijgen, ik geloof, een record aantal kansen in een Europees kampioenschap. Dat is al uitgerekend. Ja, dat je niet scoort is gewoon belachelijk. Maar wij vinden dat de lat een beetje te hoog wordt gelegd. Er wordt te veel gepraat hier over Nederlands voetbal. Wat vind jij daarvan? Want jij zit ertussen altijd, hè? Ja, ik zit er daar tussen, maar bij ons in de buurt, ja, denkt iedereen van, ja, Nederland we hebben de finale gespeeld van het WK 2 jaar geleden. Ja, en zullen ze wel kans hebben voor Europees kampioen te worden. Maar dat hopen zij ook. Dat hoopten zij ook dat ze de EK gingen winnen. Maar ik denk na gisteravond dat ze allemaal wel een beetje... Maar zijn jullie voor ons? Jullie Belgen, zijn jullie voor Nederland? Dat is een hele moeilijke vraag. Ik denk vroeger waren de Belgen meer, hadden ze het niet zo hoog op met de Nederlanders, maar daar is een verandering in gekomen, hè, Eddy? Ja, ik denk het wel, maar de Nederlanders die, ja, ik weet niet hoe ik ze moet noemen, maar ze zijn chauvinistisch, echt, ze willen altijd winnen. Maar dat hebben wij niet als Belgen. Bij ons. Maar wij hebben soms van doe eens normaal zo. We hebben soms het gevoel dat jullie erover gaan in de oranje gekte. Ik was vrijdag in Maastricht, een hele straat is oranje. Dan vraag ik me af, ja, is dat er niet over? Ja, het hele land leeft mee en je hebt jezelf als team een doel gesteld. Het is Europees kampioen worden. Dan kun je zeggen, waarom moet je dat zeggen? Maar dat is een beetje Amerikaans. Maar aan de andere kant, ik wil hem switchen. Als we nou België en Nederland de beste samenvoegen, net als bij TV Limburg... Als wij de achterhoede van de Belgen krijgen... Met... Maar ik bedoel maar, we hebben, ja, dat weet ik, sportief gezien, maar we hebben een beetje moeite soms met de beleving en het zelfvertrouwen hier. Begrijpen jullie dat zo? Ja, maar jullie zijn Amerikanen is dat niet de reden dat het Belgische elftal nog steeds niet presteert naar de mogelijkheden? Want België heeft fantastische voetbal. Misschien wel net zo goed als Nederland. We hebben geen afwerkers, hè, Eddy? Ja. Wij ook niet. Gisteren gekeken, wij ook niet. Nog heel even, wat is het? Ja, je hebt in Heusden-Zolder gewerkt, in Lommel gewerkt, je hebt overal gewerkt, bij Minicup Lommel ook geloof ik. Wat is het verschil in werksfeer tussen Nederland en België? Want de Nederlanders hebben uitstekende punten ook, hè? Ja, in Nederland is het makkelijker werken. Daar wordt je dadelijk gezegd van zo is het en dat verandert niet meer. In België was het vroeger van... ja, wacht maar tot morgen, zullen we dat morgen wel eventjes doen? Nee, in Nederland is het gewoon direct. Recht toe, recht aan. Recht toe, recht aan. Klinkt het niet aan botsend maar zo is het in Nederland. En professioneler ook? Ja, veel professioneler. Alhoewel, als ik nu zie, Genk, die gaan ook wel de goede kant op. Ja. Wat vinden jullie van ons? Voetbal? Ik denk dat Nederlandse voetbal steeds meer zoiets heeft van het Belgische voetbal komt eraan. Ontzettend goede voetballers. Ja. Ik zelf ben ontzettend gecharmeerd van Witsel bijvoorbeeld en van de Belgische verdedigers. Die Fellaini vind ik ook een aparte. Ik heb het gevoel dat zijn kapper al een paar jaar dood is, maar wel een mooie vent. Ja. Ja.
En, maar er komen ook steeds meer trainers naar ons toe, hè, van Nederland uit. Wat moeten we daarvan denken? Want wij kennen die mensen niet. Hè. We hebben Mario Been nu, Adrie Koster, maar er komen er nog. Hè. Ja, Ron Jans gaat nu voor Standaard werken. John van der Brom naar Anderlecht. Ja, dat zegt toch veel over het Nederlands voetbal en over de Nederlandse trainers. En dat er misschien meer geld is bij ons ook. Hè. Ja, dat weet ik niet als er meer geld is. Maar wat zijn dat voor figuren? Ja, ik heb Ron Jans ken ik nu 3 jaar en ik denk de ideale trainer is voor Standaard. Ja, dat denk ik ook. Een rustige man, geen gekke dingen. En dan, John van der Brom is tegenovergestelde van Ariel Jacobs. Ariel Jacobs die stond altijd maar recht voor zich uit te staan. En John van der Brom beleeft de hele wedstrijd mee. In 90 minuten zal moeten ze die intomen, denk ik. Dat die, Maar Van der Brom heeft in Nederland wel al een beetje de naam net als Dick Advocaat. 1 jaar presteren en dan voor een paar centjes meer naar de volgende club. Hè. Voor het 3e jaar op rij. Ja. Bij ADO gepresteerd. Is dat geen Nederlandse ziekte zo'n beetje? Advocaat is vertrokken bij de Belgen. En, jullie zijn toch heel mercantiel natuurlijk. Hè? Je hebt genoeg voorbeelden van tegenovergestelde. Sef Vergozen, ook Ron Jans is een type wat niet 1, 2, 3 op een ander paard springt. Die willen wat neerzetten bij een club. Ja. Mario Been. Ken je hem? Ja. Want je hebt bij Roda gespeeld, hij heeft ook bij Roda gespeeld. Hebben jullie elkaar gekruist? We hebben elkaar niet gekruist, maar Mario Been is in heel Nederland bekend als de Pietje Bel, hè? De deugniet van het betaald voetbal. Ja. Ja, bij ons is hij nog relatief braaf gebleven. Welk beeld heeft hij precies dan in Nederland? Jonge trainer, eigenlijk de nieuwe kroonprins van de trainerschilde in Nederland, tot het bij Feyenoord fout ging. En toen is hij in Nederland, zoals dat gaat, heel snel ook weer met de grond gelijk gemaakt. Ja. En men kijkt heel kritisch naar zijn resultaten met Racing Genk. Ja, maar hij is door het oog van de naast gekropen. Heel even over de Belgische spelers bij PSV. Ja, iedereen kent Mertens natuurlijk, hè? Ja, Mertens en Timothy de Rijk, Stijn Wuitens. Maar ik heb begrepen dat Stijn nu een andere ploeg heeft in België. Funze Oyo gaat ook naar België terug. Van Hechtel Excel, want dat was ons nog niet bekend. Waar gaat hij naartoe? Ik ga het niet zeggen. Dus Stijn Wuitens zou een nieuwe ploeg hebben in Limburg misschien? Nee, niet in Limburg. Nee. Dat is moeilijk, hè? Limburg is maar 1 club, hè? Eerste klas. Dus hij bij Centrale wil spelen voor de promotie natuurlijk. Nee, ik denk het niet. Nee. Maar hij heeft normaal gezien een Belgische club, eerste klasse. Ja. En Maurice, wist je dat Bert van Marwijk is gedegradeerd met Herderen? Wist je dat? Dat wist ik niet. En, zijn eerste club en al meteen... Zou die ook met een rechtsbuiten op links hebben gespeeld en met linksbuiten op rechts? Wat voor een naam heeft hij? Want hij is ook een Limburger. Hè? Hij is van Deventer, maar hij woont in Meersen zeker? Hij wordt gezien als een Limburger. Als een man die niks onbezonnens doet. Heel hoog aangeschreven staat in het Nederlands voetbal. Iemand die ook een voorbeeld is. Die kon naar heel veel grote clubs in Europa. Maar heeft ervoor gekozen om bij het Nederlands elftal het verhaal af te maken. Ja. Uitstekende resultaten ook behaald, vice-wereldkampioen. En dan is het verhaal van Bommel, dat is zijn schoonzoon, woont in Maasbracht, kort bij Mazeik. Ja, jij gaat hem volgend jaar tegenkomen, hè? Ja, ik ga hem zeker tegenkomen. En ik heb verhalen gehoord van jongens die nu bij ons spelen, dat hij een echte leider is en dat hij nog een goede speler is, voor zijn leeftijd. Ja, hij komt van AC Milan, hè, voor onze kijkers. Hè? Hij komt van AC Milan, hij heeft gekozen voor PSV. Zijn verleden was ook bij PSV en hij wil echt met PSV nog kampioen worden. Maar Eddie, je zit daar tussen Dick Advocaat, Van Bommel, Orlando Engelaar zeker, die we nog kennen. Allemaal die grote jongens. Hoe ga je daarmee om? Want dat zijn toch echte vedetten, hè? Als jonge man uit Lozen. Ja, maar voor mij blijven ze allemaal hetzelfde. Als ik met Dujak of Lazovic of Van Bommel of Bouma... Mij maakt het niks uit, ze hebben allemaal maar 2 benen. Dus, maar ze hebben jou graag ook, hè? Ja, ik neem aan van wel, anders was ik geen 5 jaar daar geweest, denk ik. Ja, en is het anders in verzorger te zijn bij PSV dan in een Belgische ploeg? Ja, anders ja, ik vind van wel. Het is professioneler, er wordt veel meer voor de jongens gedaan. Ik maak langere dagen als vroeger bij Heusden-Zolder en bij Lommel. Ik ben van 's morgens, bij wijze van spreken, 7:30 tot 's avonds 6 op de club. Omdat je met meer professionele jongens werkt. Als ik nu Jetro Willems zie, die jongen die komt uit het niets, die komt van Sparta Rotterdam, komt bij ons en ik zie 's middags iedereen naar huis en hij gaat nog iets voor zijn eigen doen. Het zijn jongens die tot 's avonds daar blijven en dan verwachten zij ook dat jij daar blijft tot 's avonds. Dus dat is voor mij geen enkel probleem. Ja. Om af te ronden, woensdag geloof ik, de wedstrijd ter wedstrijde Duitsland tegen Nederland.
Waarom is er zo die rivaliteit? Want dat begrijpen wij toch maar zo moeilijk. Nou, dat is niet moeilijk te begrijpen, dat komt natuurlijk uit het verleden. Maar volgens mij hebben jullie dat ook wel een beetje met Duitsland. Nee, dat speelt toch niet zo? Ik neem aan dat woensdag in België iedereen van Nederland is. Toch? Toch? Ja, de meeste wel, maar om nu te zeggen iedereen, maar Duitsland leeft bij ons niet zo. Nederland leeft, maar Duitsland niet. En waarom bij jullie wel? Het is bij ons natuurlijk ook steeds meer. Want ook in Nederland is steeds meer respect voor de manier waarop Duitsland voetbalt. Dat is natuurlijk jarenlang, kreeg je in de laatste minuten dat doelpunt tegen, dat ze alleen stonden te verdedigen. Maar nu hebben ze natuurlijk een heel leuk voetballend team. Ja. Dus dat betekent ook dat het een nog mooiere wedstrijd kan worden. En Boskamp zei het al, hier wordt suf geluld over het voetbal, maar deze week, dat gaat immens zijn. Hè? Is het niet te veel soms, Maurice, hier in de pers zo? Die praatprogramma's en zo? Ik vind de praatprogramma's, bepaalde praatprogramma's, de laatste tijd te ver gaan. En te veel hoogtes en dieptes kennen. Dus de zaak te snel afbranden. Iemand echt op de man spelen en dat wordt steeds extremer. Is daar ook een verschil bij ons te merken? Ja, dat doen jullie totaal niet. Jullie zijn veel meer op de vlakte. Hier is het heel extreem en daar scoren ze heel veel kijkcijfers mee. Dus voorlopig is dat nog niet afgelopen. Maar is dat niet omdat wij journalisten een betere link hebben met de voetballers en de trainers? In Nederland is de afstand groter, hè? Ja, in Nederland is de afstand groter tussen de pers en de trainers. En hier, ik denk bij ons in België... Ja, ik denk dat iedere journalist een goede contact heeft met de trainer of met de perschef of met de ploegafgevaardigde. Kan volgend jaar een goede journalist met Dick Advocaat inbellen en zeggen: Dick, we zouden graag even hebben dat hij langskomt? Ja, ik denk het wel, want hij heeft toch 6 maanden in België gewerkt, dus hij zal wel weten hoe het werkt in België. Dus. Oké, goed. Bedankt voor jullie komst hier. Als je Dick een paar centjes geeft, komt hij wel. Bedankt Maurice, bedankt Eddy. Tja, niet alle Belgen zijn dus fan van Oranje, maar ik hoop dat het er steeds meer gaat worden. Inmiddels sta ik hier bij Willem en Wesley Mulder. Ja. Ik moest even spieken, Willem en Wesley. Maar Willem, jou kennen we natuurlijk als de havenzanger nog steeds. Waarom ben je gestopt als havenzanger? Nou, met de havenzangers zijn we gestopt op een gegeven moment. We hebben ruim 30 jaar gedaan. En toen zijn we op een gegeven moment besloten om daarmee te stoppen. En toen ben ik verder gegaan met, samen met Wesley, samen met mijn zoon. We hebben er een nieuw duo van gemaakt. En het heet nu Mulder en Mulder. Mulder en Mulder, sinds 2008 samen met je vader optreden. Hoe is dat, Wesley? Ja, dat is ontzettend leuk natuurlijk. Niemand die heeft dat bijna en wij hebben dat wel samen. Soms is het wel eens een beetje moeilijk, want dan gaan we natuurlijk met een beetje mot wel eens van huis. Want ook dat hebben wij net als iedere andere vader en zoon. En dan hebben we onderweg vaak een uurtje of 1,5 uur of een half uurtje hoe lang de rit duurt. Om dat allemaal even bij te knokken. En dan laten we weer even zien wie de baas is. Nou ja, wie dat dan is, dat laten we dan maar even in het midden. En dan zijn we op het optreden en dan is alles weer dik in orde. Pa zal toch wel de baas zijn, Willem? Nee, ooit was dat zo. Dat is waar eenmaal. Nee, ik denk hier TV Limburg kun je dat rustig vertellen. Ik ben al jaren niet meer de baas. Nee, je staat samen in een duo, dus je moet het samen doen. En af en toe, het wil nog wel eens luisteren, maar die momenten worden steeds minder, hoor. Ja. Jullie maken feestmuziek. Dat deden jullie als havenzangers vroeger. Het valt me op, volgens mij gaat het nou steeds meer over de liefde. Nou, niet alleen over de liefde. We doen ook nog steeds feestmuziek. Maar Bam Bam, ik weet niet, onze nieuwe single. Die gaan we dadelijk horen. Over de liefde, ik weet niet hoe we dat doen in de liefde. Of dat allemaal bam is. Misschien moeten we eens vragen hierachter. Liefde, is dat bam bam? Volgens mij bij de meesten niet meer achter. Ik zie allemaal fronzen, maar goed. We feestmuziek maken. Nee, maar ik denk, jullie zingen over de liefde, over meiden, over verliefdheid, Wesley. Hoe doen jullie dat dan met die groepies? Delen jullie die samen? Nou, dat is net als waar we het net over hadden. Dat waar eenmaal wie de baas was. Dat stokje neem ik nou over. Nee, ik dacht al dat die groepies dat stokje overnamen. Nee, er komen heel veel huismoeders met... Oh, je hebt hem. Heel veel huismoeders met leuke dochters. En daar maken wij een hele nette verdeling in. Een hele nette verdeling, ja. De een houdt van de moeder en de ander van de dochter, hè? Ja. Ja. Oké. Ja, ik begreep het. Wesley, je hebt nog een hobby, dat zijn de paarden. Ik heb ooit tegen een voetballer gevraagd, you fuck horses? Die fokte dus ook paarden. Hij zei, no, dat begin ik niet aan, maar... Nee, jij hebt echt een paardenstal, hè? Ja, wij hebben paarden thuis en die train ik en dan ga ik mee wedstrijd. En dat is naast het zingen is dat mijn beroep ook, ja.
En je was zeer talentvol, of bent zeer talentvol moet ik zeggen. Ja, dat gaat hartstikke goed. Als springruiter, vertel eens. Ja, ik spring internationaal en landelijk ook wel, maar internationaal veel. En dat gaat hartstikke goed en dat is leuk. Ja. Spring je hier op de bühne, dat is een beetje oefenen af en toe met dansen? Of? Ja, dan maken we onszelf een beetje los voor het weekend, voor het concours. Nee, het zingen is, dat doe ik met heel veel plezier en de paarden ook. En zolang die juiste balans daar nog in is, blijf ik met allebei doorgaan. Ja. Willem, ik vroeg jou naar de havenzangers. Natuurlijk ook omdat jullie net 's nachts na 2 gedaan hebben. De plaat die bij mij ook nog hartstikke vers in mijn geheugen ligt. Je zal er wel ontzettend vaak aan herinnerd worden aan die tijd. Ja, maar goed, je hebt dat ook jaren gedaan. Dus ik vind het ook niet erg, want het is een fantastisch mooie periode geweest. We hebben heel veel dingen gedaan, heel veel platen uitgebracht, liedjes. Waarvan 's nachts na 2 toch wel het bekendste is. Maar het leuke is wel... Het grootste feestnummer vond ik dan. Ja, ik denk toch wel dat het een van de bekendste en ook wel een van de grootste feestnummers is ooit van de havenzangers. Maar het is wel leuk, met Mulder en Mulder doen we dat ook. En je ziet nu ook de jeugd, we hebben het natuurlijk opnieuw opgenomen. Toch even weer iets vlotter gemaakt. En de jeugd die zingt het eigenlijk ook uit volle borst mee. En dat maakt dan zo'n liedje, ja, daar kun je denk ik nog 20 jaar mee vooruit. We gaan kijken of Bam Bam ook mee kunnen zingen. Want dames en heren, ze gaan natuurlijk weer voor u optreden. Hier zijn ze, Mulder en Mulder met Bam Bam! Dankjewel. Het is weer weekend, tijd voor een mooi feestje. Vrienden wachten op mij in het cafeetje. Ik ging naar binnen, keek eens om me heen. Zag jou staan en ik voelde toen meteen. Mijn hart sloeg over, ik gaf mij over. Ja, mooie zwoele blik die zei me. Wil met je dansen, wil met je chansen. Dit wordt een lange hete nacht. Ik wil jou verwennen, ik wil jou. Ik kan het niet ontkennen, ik wil jou, want jij bent bang. Ik ben verloren, als nooit tevoren. Dit wordt een lange hete nacht. De stemming stijgt, er hangt een goede sfeer. Toch mis ik iets, ik verlang naar meer. Kom op jou af en zeg dat tegen jou. Dans, dat is waar ik zo van hou. Mijn hart sloeg over, ik gaf mij over. Ja, mooie zwoele blik die zei me. Wil met je dansen, wil met je chansen. Dit wordt een lange hete nacht. Ik wil jou verwennen, ik wil jou. Ik kan het niet ontkennen, ik wil jou, want jij bent bang. Ik ben verloren, als nooit tevoren. Dit wordt een lange hete nacht. Ik gaf mij over. Ja, mooie zwoele blik die zei me. Wil met je dansen, wil met je chansen. Dit wordt een lange hete nacht. Ik wil jou verwennen, ik wil jou. Ik kan het niet ontkennen, ik wil jou. Want jij bent bam bam. Ja, het Kickstarspel. Erik van der Leur en Huub Paulussen gaan het tegen elkaar opnemen. Huub, een beetje nerveus? Ja, natuurlijk. De man heeft 25 jaar geoefend. Maar ja, aan de andere kant, kijk, ik hoor wat de voorgeschiedenis is, dat de amateurs het winnen van de profs hier. Dus ja, we gaan er leuks van maken. Bij jou ligt de druk, Erik. Maar... Ja. Helemaal niet. Nee? Nee.
Voordat jullie beginnen wil ik even nog voor jullie weten, wie wordt Europees kampioen? Erik? Als chauvinist zeg ik Nederlands elftal. En als kenner zeg ik Nederlands elftal. Huub? Ik heb altijd steeds Spanje geroepen. En om dat nou niet te roepen, want dat roept iedereen, roep ik Rusland. Rusland, Nederland zelf dan. We zullen het zien. We gaan eerst kijken wie hier kampioen wordt met het de Unterdog. De Unterhund, zei Moet het vorige goede voorbeeld geven. Mag beginnen, dus Huub, jij mag als eerste achter de bal plaatsnemen. 20 punten. 20-0. Maar Erik krijgt de gelijkmakende beurt. 100 punten voor meneer Van der Leur. 120 is het. Wat een begin. 100 punten. 80 punten voor meneer Paulussen. Hij trekt de stand gelijk. 100-100 is het. Erik met de gelijkmakende beurt. Helaas, het blijft gelijk. Ja, nou jongen, de laatste hè. De laatste trap gaat de beslissing brengen. Huub als eerste. 100-100 is de tussenstand. Nee. Als Erik scoort, Huub, dan gaat de ex-profvoetballer met de winst aan de haal. Gewoon een laffe 10. Zie je dat? 60 puntjes erbij, 160 punten. Mede koploper tegen. Geen risico, hè? Erik, wacht, kom er even bij. Hartelijk gefeliciteerd met de overwinning. En de koppositie, gedeelde koppositie met 106 punten. Samen met Dieter Koblenz. daar sta je ja, daar sta je heel mooi. Dit was Thuis in Limburg voor vandaag. Morgen is Navenant culinair te zien op TV Limburg. Wij zijn er weer overmorgen. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. Hoi!